hoor. Netjes. Dan moet ik het ook gaan houden. Dat doen we later. We worden ze allemaal mooi fanatiek. Heerlijk. Dit wordt een fysieke aflevering. Want de deelnemers zullen elkaar op de voest. Hoe helpt boksen als je werk ziek je? Nou, de nota wat bedeesde Ahmed, die komt in elk geval heel door los deze aflevering. En dat is een aardigheid om te zien. Ja, wat? Milad, De Nijd, Hiam, Ahmad. Nije Friezen die hier een nijbesteen opbouwen. Zij willen graag aan het werk en de vraag naar personeel is grut. En toch komt dit net goed bij elkaar. Hoe kan dat? Ik volg hier de deelnemers een heel jaar lang in hardenziektocht naar werk. In de summer school worden zij kleerstoomd. Met help van coaches, gastsprekers en boksers zullen het ze slagje om werk te komen. Er is goed nieuws voor Goran, de brandwachtman uit Irak. Hij heeft op gesprek geweest bij het bedrijf Geesink Norba, dat dan nog onderdeel maakt van Jiskewijn. Hij straalt erover. Ja, goedemorgen. Ik heb een goed gesprek gehad met de werkgever. Ik hoop dat deze week misschien nog een keer gaan daar praten over solliciteren. Dit was een kennismakingsgesprek? Ja. Anita is een van de coaches die de deelnemers individueel begeleidt. Zij had Goran holpen met zijn online cv. En hij had hem op werk.nl zetten. En binnen een uur werden die op bellen terug een werkjouwer dat hij op gesprek wil komen. Dat is mijn droomwerk. Echt waar. Ik heb mooie plekken gezien. Ik hoop het goed gegaan met de werkgever voor contracten misschien deze week gaan beginnen. Wat zeg je nou? Zou je dan deze week kunnen beginnen? Ja, klopt. De oren deelnemers maakt haar intussen klaar voor de boksles. Die begint met een goede warming-up. Goran en oren die pleetst worden, horen altijd een stukje begeleiding. Het echte coachen gebeurt vaak nadat ze plaats binnen. Want dan rint je de werknemersvaardigheden aan. Toch een stukje taal, vaktaal. Dus er zijn nog heel veel factoren daaromheen die ik goed regelen moeten worden. En dat is juist belangrijk voor de werkjouwer. Dus daarom heb ik dan vaak in contact eerst nog met de werkjouwer om beide partijen daar goed in te begeleiden. Je straalt, dit vind je echt leuk, hè? Ja, natuurlijk. Ja. Ik ben heel blij. Ik heb heel trots met de leraren bij de zomerschool. We kregen heel veel informatie. Hoe kan dat nog een keer leren voor website maken? Goran is eigenlijk altijd al wel heel gedreven geweest. Die had heel lang in het AZC zitten, dus die koer ik lange tijd niks. Dus zijn ze allebei in hun thuisland allebei altijd aan het werk geweest. En dat koers dan hem ik merken van nou, ik maai nou. Dus ik wil eigenlijk heel graag, maar hoe doe ik dat? En zodoende is hij bij ons terug te komen voor de summer school. En dan dat stukje begeleiding daarin. Maar ik hoef hem mijn handvaten te Jan en hij doet het gelijk. Ik ga geleden aan gaan sterke sporten. Ja, nu sporten, ja. Ja, oké. Succes! Ja. De boksles wordt jong toch Assayas en zijn team. Goed zo. Heel mooi. Links, rechts, links. Juist. Nee, links beginnen. Links, rechts, links. Goed zo. Heel mooi. Gnien had ondervinding met boksen. Hiam is meer van de yoga, zei ze. Maar ze komt wel los. Heel goed. Meer. Wat Hiam dol losgiet is Ahmad. We worden ze allemaal mooi fanatiek. Heerlijk. Heerlijk. Kijk met die scheenbeen. Kom maar. En draaien. Juist. En erin draaien. Kom maar. Voor Milad is het volslijn nee en ik onwennig. Vind je het leuk? Ja, dit is een uitdaging voor ons. Want nooit ik heb er zoiets gedaan of gehad. Nooit gebokst of gevochten? Nee, nooit. Vandaag is de eerste dag voor ons. Wij moeten iets leren, dat hoop ik. Sport heeft heel veel metaforen van het leven, zeg maar. Hè? Van hey, hoe ga je om met teleurstellingen? Hoe stel je doel? En dat binnen hoe lap, zeg maar. Dus we vinden het mooi om net alleen te
gefocust te wezen op alleen maar een cv of een briefmaatje. Maar het gaat ook om mindset, om positiviteit. En dat wil ik meestal mooi inspireren. Dus het is een groter geheel en daar past dit heel goed in. Nog een paar lessen bij het nieuwe Nederlands kampioen. Isaias komt van Angola. Hij kwam hier meer dan 20 jaar lang als jonkje met zijn broer. Alles kan, hebben we vandaag geleerd. Als je maar wil. Waar een wil is het weg. Dat is een drive die ik zelf in mijn leven neem, nog steeds. Natuurlijk, we maken allemaal tegenslagen. Maar wat ik belangrijk vind, is dat jij blijft doorgaan. Er zijn altijd tegenslagen, maar er is altijd wel een weg. Een positieve weg. Maar als je het opgeeft, dan zul je het nooit ervaren. De positieve kant. Anders doe jij hem 5 keer en doe jij hem daarna 5 keer, oké? Oké, maar door. Kom maar. Isaias, wat leren de deelnemers hiervan vandaag? Ze leren doorzettingsvermogen. Ze leren werken met elkaar. En vooral lol hebben in het leven. Heb je lol, je wat? Ja. Ja, mooi. Isaias is Fries, Nederlands en Europees kampioen kickboksen. Boksen wie zijn redding. Ik zat eerst op voetbal. En op een gegeven moment daar een paar keer misgegaan. En Hoe misgegaan? ruzie op het veld, inderdaad. En toen ben ik gaan boksen. Gek genoeg, heel veel mensen denken dat je wordt juist agressief van boksen. Maar het is juist het tegenovergesteld. Ik werd juist heel rustig van boksen. Omdat je het dan kunt kanaliseren? Je hebt beheersing en respect voor de tegenstander, respect voor iemand anders. Dat leer je allemaal tijdens de boksen. En ook ruimte aan je eigen spanning? Ja, en ruimte aan je eigen spanning. En je weet hoe je op een leuke manier, op een verantwoorde manier kwijt kan. Je hebt een veilige positie, Fatima. Wat? Dit is veiliger voor jou, of niet? Of is boksen niks voor jou? Ik hou het niet van die... Je gaat gewoon lekker filmen? Nee, ik ben echt tegen mij video maken. Juist, heel mooi. Links, rechts. Ik heb veel geleerd. Ik had een moeite om te vertellen over mezelf. Het is een uitdaging om te vertellen in een nieuwe taal. En ook om te... wie ben ik? Te zeggen, wie ben ik? En hoe kan verkopen onszelf? Ook in normaal leven niet. Het gaat alleen niet om baan te vinden. Hoe kan een gesprek voeren met Nederlanders? Nederlandse cultuur dat direct zeggen. Wij hebben een andere manier dat niet direct zeggen of niet beleefd, maar onnodig manier om te contact met mensen. Daar gaan meer dingen omheen voordat je bij je punt komt. Ik loop nu naar jou toe en ik zeg van, mag ik je nu interviewen? Ja. Dat zou jij anders doen. Ja. Hoe zou jij het doen? Ja, bijvoorbeeld heb je een tijd om te bespreken. Wat vind je? En dan, maar je bent direct, ja. Kom om te interview maken. Ja, het is weten. Een goede week later is er goed nieuws voor Ahmad. Ik heb aanstaande woensdag een sollicitatiegesprek met deze bedrijf. Vroeger verteld over. HZPC, hè? HZPC. Het is moeilijk om te zeggen in Nederlands, maar in Engels, ja. Ik help je. Ja. Dus het gaat online. Ja, om 9 uur. Hoe voelt het nu als je het gedaan hebt? Ja, meer energie. Meer energie geven. Ja, en een beter humor. Ja, voor mijn dag. Ja, voor mijn dag. Voor die dag. Heel goed. Ja, heel goed. Heeft hij wat talent, Kevin? Ja, zeker. Je ziet het wel. Nog nooit eerder gedaan, toch? Nee. Ik van Goran is er de wiekster op goed nieuws. Hij is oernaam en trakteert op oranje koeken. Gefeliciteerd! Hartelijk bedankt. Dankjewel. Bedankt voor jullie. Ja, het is heel gezellig bij jullie altijd geweest.
En uit. Laatste keer. Super. Echt waar. water. Joost mag het weten. Hummus. Hummus.